begrijpen, maar blijven rijden forever. Ben een raar, kan je vertellen, maar vraag me niet hoe. Ben een raar, ik kom aan de sterk, maar vraag me niet hoe. Praat maken, ik zeg een hoop, maar blijf zwijgen. Ben een fossie, lange ik zal maar uitkijken. Jij gaat op schoolreis, uitzwaaien. Ben op een route, stacks up en wij draaien. Dus jij was al wat fake is, mij raken. Ik voel je op mezelf, dit is mij maken. Dus heb je wat lopen, dan moet je mij bellen. Zij bellen, kunnen we even wat aan de lijn trekken. Dus loop wel een kabel, dan moet je mij hebben. En ik ben in de hoed van meer money opzij zetten. Adios, ons als we de prijs pakken. Ik zie ze kijken, maar blijf kijken, ik blijf lachen. Ja, dit is voor GV, mijn vraagpakkers uitstappen. Zippie die Jackie T en blijf tappen. Wat ik doe, ik ben elkaar op mijn dood. Je ziet me lachen, maar ik ben op mijn dood. Was in de hoed, nu ben ik uit op mijn dood. Leven is zwaar, maar aan mijn hoofd omhoog. Want ik ben een GP rider. Westside tot het fucking bittere einde. Wat er ook gebeurt, ik blijf rijden. Niemand begrijpt me, maar blijf rijden. Forever. Superstar, wie de fuck is dit? Gucci boys hadden Jackie D, wat wil je drinken? Ineens willen ze bellen, want we doen het goed. Ze stalken mijn boys, ze stalken ze fake dudes. Vandaag rollen we sweet, dus rol met me mee. Jij kan de topper zijn voor een uurtje of twee. We leven daar in je feet, de buurt homes. Dus alles wat we gaan zien is puur homes. Ik zie je maar, ik ben een hosselaar. Op straat van vroeg tot laat. We plussen elke switch die praat. Maar ondanks afles, ben jij voor afles. Ik blijf er door zo, ik blijf er door zo. Ik blijf er door zo. Wat ik doe, ik ben altijd op de dood. Je ziet me lachen, maar ik ben op mijn dood. Was in de hoed, nu ben ik uit op mijn dood. Leven is zwaar, maar aan mijn hoofd omhoog. Want ik ben de GP rider. Jij staat tot het fucking bittere einde. Wat er ook gebeurt, ik blijf rijden. Niemand begrijpt me, maar blijf rijden. Forever. Dat je het ticket boekt, de reis mee met de tijd loop je achter. Dan gaat die shit niet goed, je moet bewegen hoe je kan niet zitten op een plek. En kijken naar de rest, tijd is geld, dus doe je best. Goh, ik denk te makkelijk, ik weet niet of ik het halen kan, ik moet wel. Nu heb ik nog money, ja maar later dan bedenk ik vaak nog aan gedachten knallen op elkaar. Kijk naar wat ik heb gedaan en waarom is dan de vraag. Herstellen is nu te laat, of sta ik klaar voor wat er komen gaat. En zoek naar dikke fiets of een connectie die me groter maakt. Die mensen weten niks, ze weten echt niet hoe het gaat. Als je niet eens weet hoe het zit, moet je niet bij me komen staan. Yeah, geloof me maar, iedereen zegt dat hij overneemt. Als ik water was, liep zelfs Jezus er niet overheen. Geen probleem, ik doe nog steeds waar ik mee bezig was. En zet me tracks online en toen je dacht dat ik afwezig was. Zeg maar niks, ik weet genoeg over mezelf. Ik wil meer, ben niet down meer met de helft. Heb genoeg om te vertellen, dit is hoe het in elkaar zit. Dus draai mijn klok een uur terug als het te laat is. Zeg maar niks, ik weet genoeg over mezelf. Ik wil meer, ben niet down meer met de helft. Heb genoeg om te vertellen, dit is hoe het in elkaar zit. Dus draai mijn klok een uur terug als het te laat is. Wereldklasse, homie, het kan niet easy. Vleeswinkel gesloten, ga naar huis en zoek geen BV. Dit is geen Jay-Z, maar zodra ik Jay-Z. Fuck it, ik space niet, rappers kruipen als baby's. Je bent een lady, oh dus je break beats. Blijf in je bed, zie ik geen koorts, dus ik weet niet. Ik bleef niet, dit rappers op de mic.